Minister Hugo de Jonge van Binnenlandse Zaken bezocht woensdag Kerkrade en Heerlen. In Kerkrade ging de minister onder andere kijken in de buurt Roldukerveld. Wat we de minister laten zien is hoe we met gebiedsontwikkeling in de stad omgaan. Hè. Dus hier de ontwikkeling van het Roldukerveld, het slopen van de flats, nieuw terugbouwen van gezinswoningen. Hè, dus hoe knap je een wijk weer op. En we laten de minister in de hele regio eigenlijk zien, hier is ruimte, hier kan je ontwikkelen. Hier kan je een deel van je woningbouwopgave echt neerzetten, want het gaat beter met dit gebied. Nou, wat heel mooi is dat de regio Parkstad zo ongelooflijk hecht samenwerkt om die grote woningbouwopgave voor hier te doen. En eigenlijk bestaat die uit 3 componenten. Hè. De eerste is herstructurering. Dat is natuurlijk wat je hier ziet. Hè. Oude stadswijken, toen denk ik met onvoldoende oog voor de leefbaarheid ook gebouwd. Te eenzijdig eigenlijk, ook in de samenstelling te eenzijdig. Nou, ja, en dat moet echt veranderen. Dat moet getransformeerd tot een veel evenwichtiger wijk. Waarbij er veel beter wordt nagedacht ook over hoe zou zo'n wijkje nou straks zo kunnen gaan functioneren als een samenleving in het klein. En dus meer variatie, een veel betere mix. En daar is men volop mee aan de slag, heeft men ook hele concrete plannen. Dat is, volgens mij is dat echt precies ook wat deze wijk nodig heeft. De tweede is dat je in die regio Parkstad natuurlijk ook ruimte hebt voor grootschalige woningbouw. Dat is hier ook echt kansrijk. Er is natuurlijk gewoon een behoorlijke demografische groei. Dus dat hele spreken over krimp, dat moet eigenlijk gewoon verboden worden. Dat was een tijd geleden wel anders. Toen werd er gesproken over minder inwoners en dus minder huisvesting. De wereld verandert soms in 10 jaar tijd. Hè? En dan moeten we natuurlijk ook op anticiperen met een moeilijk woord. We moeten daar weer onze plannen op bijstellen. Er zullen ook heel veel woningen moeten bouwen. Want mensen moeten te lang wachten op een goede woning. Nederland groeit en dus Limburg-Zuid kan ook gewoon volle bak groeien. En van die groei, daar kun je ook van profiteren in economische groei. In de verbetering van de leefbaarheid ook. Dus grootschalige woningbouw is hier ook echt nodig. En het derde is, gun die dorpen nou een straatje erbij. Dus dat is ook goed voor de leefbaarheid. Als oma op het dorp kan blijven wonen, jongeren op het dorp kunnen blijven wonen. Ook dat is goed voor de leefbaarheid. Kortom, eigenlijk de kansen voor woningbouw worden hier benut. En eigenlijk proberen ze in alle opzichten dat de leefbaarheid ten goede te laten komen. Krimp hoort bij het verleden. Groei, dat is de toekomst. En ik denk dat Parkstad Limburg dat heel goed ziet. In Brunsum ging de jongen een kijkje nemen in de voorbeeldwijk De Egge. Die wijk is grotendeels opnieuw opgebouwd, met behoud van het origineel karakter. Huub Clement kreeg ook kort bezoek van de minister. De Brunsumer kon tijdens de verbouwing van zijn woning nog steeds zijn duiven verzorgen. Oh, wat leuk hè. Een eerste keer een kennismaking hebben we nog nooit gehad hè. Dus dat is wel ideaal. Was je wel geïnteresseerd in het verhaal? Jawel, was wel leuk. Wat interesse erin. Mooi toch? Ja, dat zeker. De jongen is na de wandeling in Brunsum onder de indruk van de opgeknapte wijk. Ja, ik vind het heel mooi. Recht doend aan het verleden, die prachtige traditie hier. En ja, het is een heel mooi, echt authentiek mijnbouwdorp, mijnbouwkolonie eigenlijk. En die wordt helemaal in ere hersteld. Hè. Er is gekozen om het echt helemaal te slopen en te herbouwen in de originele stijl. En ik denk dat dat heel waardevol is, zo blijft het ook behouden. Parkstad krijgt via de regio-deal 25 miljoen van de minister. De vraag is of dat genoeg is om alle achterstandsproblemen in Parkstad op te lossen. Nee, dat denk ik niet. Hè. Er kan altijd nog meer geld worden opgemaakt ook. Maar het begint altijd wel met bestuurders die de handen ineen slaan en een duidelijk idee hebben wat er allemaal moet gebeuren. En dat vind ik eigenlijk het mooiste in deze regio, dat er zo ongelooflijk eendrachtig wordt samengewerkt met opgerolde mouwen. En dat is echt heel bijzonder. We zien ook heel veel regio's waar dat veel minder is. Hè. Die hechte samenwerking heb je echt nodig. Het streven is dat Parkstad binnen 1 generatie, dus binnen zo'n 20 à 25 jaar, qua welvaart zich kan meten met vergelijkbare regio's. Ja, dat is wel de inzet inderdaad. Hè. Want dat is inderdaad, de klus is zo ongelooflijk groot. Dat kost zeker een generatie lang. En het gaat alleen maar lukken als je echt ook de drive hebt om het voor elkaar te krijgen. En dat vind ik heel mooi om hier te zien.